vuile verrassingen vanochtend. En normaal hadden we een achtergrondkeurtje. Dat heet Trillend Lipje. Dat durven we vandaag vervangen door de regenboogprinsesjes. Morgen doen Prins Bas de Eerste vragen om ons regenboogprinsesjes naar het podium te begeleiden. Het is even schavelen, maar je kunt uiteindelijk toch op de buurt brengen. Dames en heren, morgen een hartelijk applaus voor de regenboogprinsesjes! En natuurlijk onze hoogheid, Bas de Eerste. Ik weet niet wat we orkesten doen. Ik weet niet wat biestond, zingen. Prima, adjudant de biestond. Hoe meer mensen, hoe meer terug. Klein beetje te dicht goed erop hier. Dames en heren, dit wordt een nummer. 20 jaar geleden op een headset. Here we go! Van